Een van die mensen die de petitie tekenen had is Anneke Langenberg uit Ljouwert. Zij had bordlest van de oergang van de winter naar de simmertijd en oorsom. Ik ben hooggevoelig, dus ook hooggevoelig voor veranderingen. En mijn lichaam vindt dat gewoon niet prettig. Die wil op een bepaald moment wil die opstaan en op een bepaald moment naar bed. Het heeft ook geen zin om een uur eerder naar bed te gaan als je een uur eerder opstaat. Want zo werkt je biologische klok niet. Net alleen de Langenberg had verlet van het afschaffen van de simmertijd. Ook de landbouwsector is voor. Hin, kei en orenbissen rijdt je ook van slag van het verzetten van de klok. Maar er zijn ook sterke medische argumenten. Benamen van mensen die lijden onder depressies. Nou, de wintertijd is eigenlijk gewoon de originele tijd. Hè? En als je kijkt naar winterdepressies, dan hebben mensen er baat bij als ze zoveel mogelijk daglicht in de ochtend krijgen. Dus als je de oorspronkelijke tijd aanhoudt, dan heb je meer kans op licht in de ochtend. Dus daarom zou ik zeggen, gewoon wintertijd aanhouden. Nou, ik denk dat dat ook zo is. Want je biologische klok is anders. Dus je lichaam is eigenlijk bezig met iets anders dan wat hij moet doen. Hij is bezig om zich aan te passen aan een veranderde tijd. En die energie kan je beter gebruiken voor iets anders.